Was er nog wat op tv deze week? Kassie kijken met Ron Vergouwen. Ja, het was een beetje een nieuwsluwe week. En dan is er altijd wel een tv-programma wat daarvan wil profiteren. Zo stuurde de Tros een persbericht dat er een aflevering van Lingo aan zat te komen, waarbij er een record geldbedrag zou worden gewonnen. Iedereen zat aan de buis gekluisterd. Temmen. T-E-M-M-E-N. Ja! Ja! 8000 euro valt er te verdienen vanavond. En het is verdiend! Ja! Maar de echte prijs die was voor Lingo zelf. Want hierdoor gingen weer andere programma's aandacht aan Lingo besteden. Ja, ik doe het nu ook weer. Maar ook bijvoorbeeld Editie NL, die had ook alweer zo'n top-item hierover. En dus vroegen wij ons af, waren deze finalisten nou zo goed of al die anderen zo slecht? Wij hielden vanmiddag een grondige check op straat. Nou, dat valt dus helemaal niet mee. Onze deelnemers worstelen met zelfs de simpelste versie van het spelletje, vijf-letter-lingo. Moeten? Je weet wel dat er een N achter hoort, man. Ja. Leuk voor Lingo, maar wie succes oogst, die krijgt altijd te maken met jaloerse blikken. Zo kreeg het kijkcijferkanon van de Nederlandse tv, Yvonne Jaspers van Boer zoekt vrouw, het aan de stok met een oud collega, waar ze zich in RTL Boulevard weer tegen moest verdedigen. Oud Boer zoekt vrouw eindredacteur Ton Lankrijer vindt dat er presentatietalent met servies en al de prullenbak in kan. Er zijn zoveel mensen die naar het programma kijken en die zullen allemaal iets vinden. Ja, dan kan er iemand bij zijn die mij stom vindt. Ja, daar moet ik me maar niet te veel mee bezighouden, want dan zou je dit werk niet kunnen doen. Sommige mensen zijn onaardig. Deze meneer heeft 1 seizoen bij Boer zoekt vrouw gewerkt, 8 jaar geleden. Het is niet voor niks 1 seizoen. Winnaars kunnen dus soms de wind van voren krijgen. Of ze worden gewoon te kakken gezet. Comedienne Tineke Schouten die kreeg deze week de Johan Kaartprijs voor haar 30 jaar oeuvre. Maar een jakhalsverslaggever van De Wereld Draait Door had geen zin in een gezapig gesprekje en begon haar humor belachelijk te maken. Team met een gniffel heet uw eerste show. Ik kan wel titels een beetje belachelijk maken. Nee, ik maak het niet belachelijk. Hoor je niet eens lach? Ja, hoe vind je die? Lach Vegas. Dat was een hele goeie. U kan nog een keer 30 jaar mee. Dus wat dacht u voor de toekomst aan deze titels? Oh, je hebt je best gedaan thuis. Een reisje langs de gein. Sla je lach. En dan deze, hè? Zeg maar lach met je handjes. Hij is goed. Ja, het werd nog heel gezellig tussen Tineke en die jakhals. Maar dit is blijkbaar de tol van een winnaar op televisie tegenwoordig. Het is trouwens ook niet gemakkelijk om te verliezen op tv. In het realityprogramma Echte Meisjes op zoek naar zichzelf strijden een aantal modepopjes in het spirituele Nepal om een grote zak met duiten. En de emoties bij de verliezer in de finale afgelopen donderdag logen er niet om. Je hebt 3 weken lang zo je best gedaan en gewoon plannetjes in je hoofd gemaakt wat je aan met het geld gaat doen en dat is dan weg. Toen dacht ik, kut. Nou, maar gelukkig, zoals de titel van dit programma doet vermoeden, het gaat hier niet alleen om geld. En ja, ik heb hier wel heel veel geleerd over mezelf. En dat vind ik eigenlijk ook wel een hele grote overwinning. Ja, maar lang duurde die gedachte niet. Want na de finale, op de terugweg naar Nederland, komt de ware aard van dit meisje weer naar boven. Ja, ik kan toch niet mijn sponsorkleding weggeven? Dat kan niet. Dat kan ik echt niet doen. Ja, de meeste mensen die willen op tv toch gewoon keihard winnen. En cashen. Kijkers houden er ook wel van, gezien het succes van programma's over rijke mensen. Neem nou het programma van ons jonge interviewtalent Jolante Snijder-Cabau. Die gaat op bezoek bij de echt rijken der aarde. Hallo en welkom bij een nieuwe serie van Jolante op 3. We zijn in Los Angeles en we gaan op bezoek bij DJ Everjack en Paris Hilton. Nu zijn Paris Hilton en deze Jolante toevallig hele goede vriendinnen, maar dat weerhoudt onze Clary Polak in de dop er niet van om toch kritisch te blijven. Hallo. Hi, gorgeous. How are you? Yeah. You look so pretty. Thank you. Okay, show me your house. Yeah. It's crazy. It's so beautiful. Ja, kijk, je kunt natuurlijk niet gelijk toeslaan met een keiharde vraag. En Yvonnier die was natuurlijk ook niet altijd zo kritisch als hij nu is. Gelukkig komt Jolante even later pas goed op stoom. I love your house. Thank you so much. So, you're a singer, an actress, a model. What do you like best? I love doing everything, but a passion of mine has always been music. Jongens, was dit het meest kritische stukje van die aflevering wat je kon vinden? Ja, ik geloof het wel. Nou, ik zei het toch. Als je wint, heb je vrienden. Zeker in de televisiewereld. Kassie kijken met Ron Vergouwen.